Ruim 20 man lopen met in deze groep met nummer 39. En volgens mij zijn ze verkleed en spekskens en zich dat zo goed zien. Dan kennen ze het wel als ze zo'n spekskub, als dat een beetje naad wordt in de trapstop, dan blijft ze daar aan plekken. En dat is natuurlijk de kwinkslag naar verblijven plekken per Sint-Joep. Want omdat de vastelovend dit jaar laat veel in maart, duurt het maar nog een paar weken. Pakweg een week inderdaad, per de Sint-Joep is. Ja, inderdaad, want we zitten toch al weer heel veel dagen in Meert. En ja, het voorjaarsschuntje is dan ook niet voor niks. Alleen maar gunstig voor de vastelovensvierder als de vastelovend gaat later veel op het jaar. We gaan weer naar het afval toe. De kliko's. De moesten op een gele stip zetten. Als de smurgers vreug sneller in werk moest, dan moesten nog altijd de kliko even boete zetten. En dan moet dat op een verplichte stip. Dus dan moesten ze naar de hoogte van de straat toe lopen om hem op een stip te zetten. Iedereen moet hem daar bijeen zetten. En deze jongens die zeggen, nou misschien moeten we daar toch geen anders op verzinnen. Ondertussen blijven die natuurlijk plakken. Je hoort op de achtergrond de commentator van het op. We hebben ook een man ter plekke een vliegende Hollander. Dat de Sittardse burger zijn stippen legt waar hij wil, want hij trekt zich nergens wat van aan. Is dat zo? Dat is zo, ja. Iedereen is volkomen van God los hier. Ja, nou, niet altijd, maar nu wel. Collega Hein Jansen wordt dat van de NOS. De moest hem op de gele stip zetten. Hè. Het is de bedoeling inderdaad om de kliko op de gele stip te zetten. Is dat niet ons bekende kioskje weer? Ja, daar kunnen we, de kiosk. En de kiosk daar zit hier op de middenwagen van de buurt Kollenberg. Daar hebben ze dus verschillende categorieën. Daar hebben ze grote wagens en daar hebben ze ook nog eens een keer middenwagens. Dat zijn logischerwijs de get kleinere wagens. Terwijl de kliko's voorbij varen, komt de kiosk in beeld. De kiosk de vervuil discussie het gezorg. Ja, we zitten er toch een beetje met. Want wat moet we doen met de kiosk? Moet er naar het stadspark toe? Helder heeft volgens mij al interesse getoond om de kiosk over te nemen. Dat kent ze toch niet weghalen hoe het zit. Hij staat op dit moment hier eens op het industrieterrein en dan wachten rustig op een nieuwe bestemming. Zitten je raadsbesluiten? Ja, dat is een van die besluiten. Wat moeten we doen met de kiosk? En China nog veel geld te kosten dat ze hem opnieuw moeten opzetten. Ook hier weer bewegende onderdelen. Het kent zin natuurlijk dat bijvoorbeeld Belgische verenigingen, die hebben over 3 weken houvast, hè, dat ze interesse hebben in zo'n wagens. Hè. Hallo, hoort u mij? Ja, ik hoor u wel hoor. Komt u uit? Bijna. Oh, fijn. Komt u uit Sittard? Ja. En vertel eens even, hoe komen we... Dat is niet waar. Nou, oorspronkelijk komen we niet uit Sittard. Van de oorsprong niet, maar ik woon hier wel al 20 jaar. Hoe is het als buitenstaander hier? Ik vind niet meer dat ik een buitenstaander ben. Nee, ik ben wel aardig geïntegreerd, denk ik. Maar je moet er wel zo uitzien, wil je hier een beetje bij horen? Ja, dat weet ik niet. Vind je dat je er niet bij hoort dan nu? Tot ziens.